Hoe stoer is die producer Simon Gogoli nou eens? Hij mixte No Doubt en ik het hitalbum van Gwen Stefani. Hij ging vroeger op tour met New Order. En hij kreeg laatst nog een Grammy voor zijn werk op het album van U2, maar als klapper The City of Blinding Lights. En de producer zal het dus net lezen. There's no guarantee of success in the music business, unfortunately, because at the end of the day, the people who go out and buy the records are the people who decide whether or not you're successful. And so you have to strike a chord with people who are listening. But my personal view is that I like to work on music that I personally like. And I like a lot of successful music, so I kind of hope those two things go together. And stuff that I work on is going to be successful because I like it. Wow. Maybe that's arrogant, but you know, it has worked out that way a lot. So I'm hoping the same thing will happen with this. Het is Sasa goed om even mooi zijn fjouweren dan ergens helemaal ergens oors te wezen. En dan kun je echt focussen op belangrijke dingen en heeft geen afleiding. En voor de rest is hier in Engeland een hele traditie. Nou, de hele wereld die komt hier eigenlijk om op te nemen. Ilan had de link van zijn MySpace naar Simon Stewart. En die zegt wel wat in de fragmenten die op de side van Illinois steren. MySpace is one of those things now. It's a kind of modern phenomenon. It's the way that a lot of bands and producers and musicians get in touch with each other and start projects off. I think it's a really good way to do it. It sort of cuts out all the businessmen. Juster hebben we 2 dient. 2 takes of 2 nummers en Joert Muwe, deze 2 met erop. Kun je zeggen wat zie ik begrepen? In het begin van de week? De eerste dagen wie ik wat min. Dus, nou is het helemaal goed. It's you who can break it. It's you who got no time to waste. It's you who can get it done with. Ik ga sowieso van dan praat ik van mezelf, ja, maar ik ga zelf nog nooit langer dan een week achter maar in de studio zitten. En we zitten nu gewoon een week lang om het werk. En ja, dat is toch wel oors. Vind ik. Nou, dan had het wel meer tijd zeg maar, om te groeien, het geheel. En dat kist ik jaren gewoon. Dus gewoon elke dag weer wat beter. En sowieso om mij zijn man te werken, dat is gewoon een feestje. Nou ja, ik denk dat wij Sasa mooi deze man als producer en mixer, dat we inderdaad mooi iets komen wat gewoon, dat moet wel heel goed klinken. Daar ben ik wel van overtuigd dat zeker gebeuren gaat. En maar wat dat dan al een succes brengt, dat wist toch nooit. En dat is op dit moment ik net belangrijk, maar ik weet wel dat je komt nou wel mooi iets waar dat het echt goed is. I guess that there aren't so many Dutch bands that do cross over to international success, but you know there has to be one that does, and I'm hoping it'll be Illinois.